in Johannes 13, Vers 35. Want je unjarenaunda goot zijn, wat aulemaun zijn, dat je miene Jinja zijn. En 1. Johannes 4, Vers 8. Wer nich Leew haft, kjant Gott nich. Gott is Leew. Ik wil reden van Gott sine Shepfa Leew. Hij heeft ons gebied, hij heeft ons jemoakt, hij heeft ons erchauft. En we erchaufen daar in jezelf, Gereedschap reparieren. Daar heb ik veel verschillende dingen al gebied. Ik heb daar gemerkt in Baltisland, dat we die alle in een rij kunnen hebben, dat we hastig kunnen nieuwe Baltis holen. Ik heb aan de wand een shelf gemerkt, waar ik rollen ophang, aan de rollen slag, al zo wat. Ik heb op een andere stad heb ik herkens gemerkt, waar ik gereedschap ophang. Meer is er wat weet, wenn ik had het gebied voor zo'n tijd als nu, wo we ons gereedschap reparieren, wo ons dat het meeste vele wordt, dat we het dichtste bij hebben. Meestal dat wat weet. Maar wenn da is wat een andere ongewieten aankomt, dem wordt dat vielleicht niet reich zijn. Wenn die wat een andere idee hat, so dem wordt dat niet weet zijn. Ik had het zelfs gebied, zelfs doorgaan gedaan, wo ik dat wel heb. En mij is dat door wat weet. Veel meer als ergens wer dat niet gedaan hat. Gott is graag zo met ons buren. Hij heeft ons gebied in Psalmen 139, Vers 14 zegt dat, ik prijs die door even, dat ik op een erstaunliche, uitgetekende wijze gemerkt zie. Wundaboa zijn diene Woakjen, en miene Seel erkjant dat zeer goot. Gott heeft ons gebied, kraag voor deze tijd. Eier de Welt grundgelegd, wie zegt dat in Epheser 1, Vers 4. Dan eier hij de Welt grundlegt, hat hij ons bestemd, en Christus seine heilige anschuldige Jinja te seenen. Eier Gott de Welt grundleggen deed, hat hij zich dat alle uitgedacht, wat hij ons buren wil. Jeder denkt, wat hij aan ons scherp aangebied heeft. Jeder hoor, jeder vraagt, een ergens een beetje kleiner als het andere. Hij heeft ons kracht zo gebied als dat aan ons vele deed. Hij heeft ons kracht zo gebied dat we de meeste mensen willen leven kunnen. Ik heb andere eigenschappen als andere mensen. En ik heb een bijzondere groep mensen wem ik leven kan. Ik heb een bijzondere groep mensen wat wo ik zie en zoals mij laat, er zijn mensen wat zich aan mij aantrekken. Er zijn mensen wat dat gleichen zoals ik zie. Ik gleich lange Haare habe. Ik heb mir die groß aufgeschnitten, die sind die kart, aber ich gleich lange Haare habe. Das ist es Gott mir gebeten hat. Hij heeft mijn verstand zo gemerkt dat ik een gewisse ding gleich, wenn aanveel dat aan zo'n mens als mij. En dat had hij zich alle uitgeplant, voor de Weltgrund gelegd werd. Hij had kracht geplant, wo hij mijn körper wil merken dat hij op wo hij allebei wil hoorwassen, wo mij loten wordt. Wat van geschenk ik wil hebben. Daarom, wenn aanveel dat aan zo'n mens als dat, fehlt am dat, kracht Tim, dat hij zijn lijf wiederreken kan. En in 1. Mose, da sagt het dat Gott heeft ons de Herrschaft gegeven over deze eerd. Gott heeft ons de gewalt gegeven. Gott heeft ons dat gegeven dat wie over deze eerd herrschen dat. Veel mensen die geloven dat, Gott heeft alles in de hand, hij deed alles, hij deed wat hij wil. Dat is niet zo naar de Bibel nou, want dat wir dan wird Gott een Lehner zijn. Wenn hij sagt, ab eerd heeft hij ons de Herrschaft gegeven, aber hij heeft ons gebied, kracht zoals ander aan ons fehlt, dat we kunnen seine lijf wiederreden. Also, zoals Gott ons gebied heeft, dat is een oorzaak voor. En wenn hij ons zo bijzonder gebied heeft, wenn hij ons
so ganz anders gebied hat, als alle andere Menschen, hat eine Life zu uns, wenn hat uns gebied. Hat geplant, wo unsere Haar wachsen sollen. Hat geplant, wo uns loten soll. Wenn eine besondere Abgabe für uns hat. Und dort ist seine Leib wieder zu richten an andere Menschen. Also Gott hat eine Schöpferleib für uns. Zoals ich habe für die Dinge, was ich bin. Zoals andere Menschen haben für die Dinge, was sie bin. Dat is een wedstrijd, wanneer ik een ding bouwen doe. Wanneer ik mij een huis bouw en ik bouw dat kraak zoals ik wil. Voor mij is dat huis zeer veel meer waard. Als voor irgendein anderer Mensch. Wanneer ik dat eerst verzuip, dan verzuip ik dat is een gewöhnliches huis. Some dingen meer aan dat huis billiger, some dingen meer aan dat dieren. Maar voor mij heeft dat een bijzondere waard. Wanneer ik mij irgendwas bouw, ik bouw me dat wanneer ik dat niet kijken kan. Ik moet dat zelfs bouwen zoals ik dat wil. Voor mij heeft dat een bijzondere waard. En zo heeft God een schöpferleib voor ons. Hij heeft ons gebouwd, kraak zo als hij wel, als hem dat aan ons fehlt. En door is een bijzondere leib aan. Dat hij, jeder een van ons mensen, er zijn over 7 biljoen mensen op de aarde. En jeder eine hat verschiedene Gebiete. Wir haben alle ein verschiedenes DNA. Durch das DNA, was uns Körper aufgibt, können die Kraft weiter, wo wir sind gewesen. Wenn sie einen Mörder festnehmen, dann tun die DNA testen. Das können die nur sein. Und das bestimmt 100% Kraft auf das Teil ist. Dat is een ding wat ons Körper aufgibt. En 7 Billionen Menschen sind alle verschiedene Gebiete. Wir haben alle ein verschiedenes DNA. Wir verhalten uns verschieden. Wir gleichen verschiedene Dinge. Und all dort ist in uns DNA-Bahnen. Und jeder einer ist besonders gebildet von Gott. Von einer besonderen Ursache. Ob wir dort uitvallen, of ik die mensen leven doe, wat Gott mir hier op de aarde gesteld heeft. Dat is mijn zaak. Wie hat die Herrschaft hier op de aarde? Wir sind nicht bloß Robots. Wir doen nicht bloß das, was alle uitvallen, das Gott will. Wir können wählen, ob wir das wollen. Und das ist, dass Gott uns gebeten hat, aber er hat die besondere Schöpferleib. Ob das ein kleiner Kind ist, oder ein großer Mensch, oder ein dunkler Mensch, oder ein gelhütiger Mensch, dat het nicht uit. Jeder Mensch hier op de Erde hat Gott mit einer Schöpferleib gemerkt, besonder, von einer besonderen Abgabe. Er hat uns Gabe gegeben, er hat uns merkt, dass wir something besser tun können als andere Menschen, wenn er für uns eine besondere Leib hat. Er hat uns so interessant, so wunderbar, so gemerkt, dass wir bloß ein Mensch überein sind. Das können nicht viele Menschen dasselbe sein. Wir sind alle verschieden, wir verhalten uns alle verschieden. Und die Leib hat Gott zu uns, dass er uns das dort bietet, dass wir ein ganz besonderer Mensch wird. Jeder ein von uns ist ein besonderer Mensch. So eine Leib hat Gott zu uns. Nächstes Mal werde ich von reden von nicht billig Gebet. Und wenn ihr diese Botschaft hat geholfen habt, dann drückt den Subscribe-Button und checkt das wieder nach jenen Freunden, was die glauben, dass das auch helfen wird.